de Welt op is. Te verzellen in de Jansje is.
Die van hier niet, ja. Die van hier staan, dat is staan. Ze zingen dat ze wel. Wat hadden we eigenlijk? Dat wel. Van Jappes. Wie zit er in de kwartier dat mijn man is? En ja, die kan die moeder hadden een levensvorm. Dat stemmt. Ze zit nog wel immer met z'n tweeën. Dat is wel belangrijk. Lang niet al. Jongen, ik wil het hartstikke danken. Dit is het daar. Ik heb het ook gesehen. Schöne Zukunft.